Vandaag is de selectie vrij. Gisteren, op donderdag dus, was ontspanning troef na de 0-2 zege op RKC. Daardoor kwam de titel weer een stap dichterbij. I think it's one game at a time and getting points. The championship is still not in our minds. We just want to win games. Wij moeten gewoon zorgen dat we 3 punten halen en wat de rest dan doet, ja, dat is dan een bijzaak. Maar wij moeten zorgen dat wij eerst 3 punten halen en dat is al lastig zat, gezien ook de laatste jaren volgens mij. De Boer is niet voor niets op zijn hoede. De laatste 3 duels tegen Vitesse gingen verloren. Kajsashvili en Sillissen en nou zit hij er wel in en Vitesse gaat weg uit Amsterdam met 3 punten. Als Ajax de titel wint zou het voor Serrero alweer zijn derde zijn. Maar omdat hij dit seizoen pas echt doorbrak is deze prijs voor de Zuid-Afrikaan persoonlijk de mooiste. Yeah, it would be my third, but this one would be more special, I think, for me. Because you played many games. Yeah, I mean, I've played many games. I wanted to be important for the team, so I think this one will be more special for me. And you have the confidence of trainer Frank de Boer. Yeah, I think I have that, and I think it feels good when you have the confidence of the trainer and you're playing. I think you become more relaxed and you have more confidence in the game. Het vertrouwen van Frank de Boer betaalde Serrero regelmatig uit met als hoogtepunt zijn treffer in de Champions League wedstrijd tegen Barcelona. I had to wait and learn and improve as a player, and that's what I did. So I think this season it's not great, but it's okay for me. The title would be the cream on the cake. That definitely it will be. En of Ajax nou tegen Vitesse of toch tegen ADO kampioen wordt, op 11 april viert Serrero zijn 24e verjaardag en wordt de week dus mogelijk alleen maar mooier. It will be very special and I hope so, and it would be very nice for me. It would be a nice birthday present. Met een titel als mogelijk verjaardagscadeau en zijn eerste titel als echte basisspeler mag je verwachten dat Serrero dat uitbundiger zal vieren dan in de voorgaande jaren. Yeah, I was very quiet, like I said. I mean, when you don't play a lot, obviously it's great for the team to get a title, but you don't feel as much like you have contributed a lot. So this season I think it will be different. Met een titel en een beker in het vizier kan het ook voor Serrero een geweldig jaar worden. Naast zijn talent en inzet heeft de middenvelder nog een belangrijke reden: zijn humeur. Yeah, I'm always smiling. So every day, better, good. I'm always smiling. If you have the title, then you will smile even more. I'll smile even more. Maybe I will need new lips, because maybe my smile will be too big.